Op vrijdag 28 november aanstaande is de kick-off bijeenkomst van het project Veilige School. Een project dat tot stand komt met medewerking van de GGD Zuid-Limburg, het AOB, COC Limburg en de gemeente Maastricht. Het project maakt deel uit van de voorstellen van minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap rond koplopergemeenten waarvan Maastricht er één is. Een op het diversiteitsterrein actieve gemeente als Maastricht behoort tot de groep van gemeenten waarmee minister Plasterk afspraken heeft gemaakt over de bevordering van de sociale acceptatie van homoseksuelen. Bij ons is in de studio te gast Jacques Kraft van het COC, projectleider van Veilige School voor Homoseksuelen. Meneer Kraft, welkom bij ons in de studio. Ja, graag. Dit project, hoe is dit in feite tot stand gekomen? Dat is tot stand gekomen in overleg met de gemeente. De gemeente heeft ons gevraagd om te kijken wat wij kunnen doen voor de acceptatie van homoseksualiteit. Om die in ieder geval te bevorderen, die acceptatie. Vervolgens hebben wij binnen het COC gekeken van wat kunnen wij doen voor dat beperkt budget wat daarvoor voorhanden is. Toen hebben we een aantal scenario's de revue laten passeren en uiteindelijk hebben wij gekozen voor het project in het voortgezet onderwijs, wat gedoopt is als Veilige School. En wat houdt het project precies in? Hoe gaat dat gepresenteerd worden? Nou, het gaat sowieso gepresenteerd worden. Dat heeft u net al aangegeven bij de inleiding volgende week vrijdag in het Cumulus Theater aan de schooldirecties van het voortgezet onderwijs. Dat doen we op een ludieke wijze. Eerst zal de wethouder een openingswoord doen en ikzelf zal een kort woordje spreken. En vervolgens zal een theatergroep een presentatie geven. Ze zullen visueel maken aan de aanwezige directies en docenten die daar aanwezig zijn, wat het betekent die homonegativiteit die op scholen speelt. En hoe je daar als school het beste mee kunt omgaan. En we hebben daar als COC een voorstel voor gemaakt om te kijken van op welke wijze kan dat het beste opgepakt worden binnen de scholen, binnen het voortgezet onderwijs in Maastricht. Is het zo erg dan nog op de scholen dat zo'n project daartoe nodig is? Ja, klaarblijkelijk wel, want uit allerlei onderzoeken, niet vreemd door ons, maar onder andere door de Nationale Jeugdraad, blijkt dat de acceptatie van homoseksualiteit ver te zoeken is. En het grootste probleem is dat die niet zichtbaar is. En steeds meer docenten gaan in de kast, docenten worden weggepest, leerlingen durven er niet voor uit te komen en die percentages stijgen de afgelopen jaren. Dus het is wel een schrikbarend beeld. Ja, en is het ook te merken dan dat er dus echt negatieve reacties naar homoseksuelen toegeuit worden? Ja, nou, als je ziet en hoort dat homo het meest gebruikte scheldwoord op school is, dan kun je je bedenken of voorstellen dat leerlingen daar voor weigeren voor uit te komen dat ze homoseksueel zijn. Dus het is, en ze worden weggepest. Ik hoorde toevallig vanmiddag nog dat dat we een brief binnen hebben gekregen bij het COC van een leerling, die dusdanig weggepest is dat hij van school afgegaan is. Dus ik verwacht ook nog dat een x-aantal drop-outs, als gevolg van het homootje wegpesten, daar het gevolg van zijn. Koploper gemeente Maastricht. Waarom Maastricht een koploper in zaken dit project? Nou, de minister heeft een onderzoeksbureau Movisie de opdracht gegeven om te kijken in den landen, waar speelt het meeste. En voor Limburg zijn dat de gemeentes Maastricht en Heerlen geworden. Ja. En ja, dat kan blijkbaar niet voldoende te zijn, die acceptatie van die homoseksualiteit. U zei aan het begin van het gesprek van beperkt budget. Wat wordt er allemaal mee gedaan met dat budget? Ja, nou, het is in ieder geval zo dat wij deskundigheid inkopen om naar scholen toe te gaan. Waarbij we docenten kunnen coachen. Waarbij we intervisiemogelijkheden aanbieden voor docenten. Daarnaast bieden wij een groot aantal modules aan die docenten kunnen implementeren op hun school. En voor gedeeltelijk gaan we ervan uit dat ze dat zelf gaan oppakken. En van de andere kant hopen wij dat we met een aantal vrijwilligers en deskundigen die modules gaan uitvoeren op de scholen zelf. In het kader bijvoorbeeld van een diversiteitsweek. Verwacht u dat het druk gaat worden bij deze presentatie? Ja, ik hoop het. Ze hebben de afgelopen week de uitnodiging op de deurmat gehad. En dus ik hoop dat mensen zich en masse opgeven om naar die presentatie te komen of naar die kick-off te komen. U bent projectleider, maar dat betekent niet dat u dit helemaal alleen op zich genomen heeft. Nee. Wie gaat er nog allemaal, behalve dan degene die daar een woordje gaan doen, wie zit er nog in die groep
die iets gaat vertellen. Homoseksuele mensen zelf, gaan die ook iets vertellen? Ja, en hoe bedoelt u met vertellen? Gaan die ook duidelijk maken van, waarom dit zo nodig is dat daar op de scholen over gesproken gaat worden? Ja, nou, we gaan dan niet nog een keer herhalen wat in alle onderzoekscijfers staat. Want we gaan ervan uit dat mensen, dat de directies die naar die presentatie komen, dat die overtuigd zijn van het feit dat er iets moet gebeuren. Dus die cijfers gaan we niet herhalen. Dus we gaan proberen op in ieder geval op een ludieke manier onder de aandacht te brengen dat er iets moet gaan gebeuren. En dat we daarna afspraken met de schooldirecties kunnen maken hoe we dat daadwerkelijk kunnen gaan uitvoeren. En een navolging daarvan zou misschien kunnen zijn dat er eventueel homoseksuelen op school zelf iets gaan vertellen over hun beleving. Ja. Ja, voorbeelden daarvan zijn dat wij een werkgroep met voorlichters hebben die naar scholen toe kunnen gaan en een bepaald maatwerkproduct aanleveren op de aard van de school. Want kunt u voorstellen dat bij een VMBO-klas dat daar een andere voorlichting gegeven wordt dan op een HAVO-VWO-school. Ja, maar vanaf welke leeftijd is dan eigenlijk de meest kwetsbare groep? Wanneer is het... Ja, u heeft het over homopesten, maar kunt u nou aangeven wanneer dat eigenlijk het meest erge is? Ja, wanneer is het meest erge? Nou, dat is natuurlijk heel moeilijk om dat tastbaar te maken. Het meest erge is dat mensen gewoon weggepest worden in de klas en op de school. Gewoon homootje wegpesten. En leerkrachten, hebben die dat dan niet in de gaten dat dat dan gebeurt? Wordt er dan niks door de leerkrachten zelf op dat moment aan gedaan? Hoe gaat dat in zijn werk? Leerkracht is natuurlijk een ander verhaal. Als u gezien heeft dat een homoseksuele docent in een school in Noord-Limburg 2 weken geleden weggepest is en dat de directie zich helemaal daar niets van aangetrokken heeft, dan is dat een aandachtspunt op zich. Wat onder de aandacht van de directies gebracht moet worden. Dat mensen in ieder geval ook homo- en lesbo-docenten kunnen zeggen wie ze zijn. Ja, maar denkt u dat het ook voor degenen die homoseksueel zijn heel erg moeilijk is om daarvoor durven uit te komen? De mensen die al... Sorry. De mensen die daarvoor uit zijn gekomen, die weten het. Die hebben een lange weg achter de rug al. Het is voor iedereen, voor elk individu is het anders om er vooruit te komen. Dus het heet niet voor niks de coming out. En sommige mensen die gaan er wat gemakkelijker mee om dan andere mensen. Maar het blijkt dus wel dat eigenlijk zo'n project wel duidelijk nodig is. Dat klip en klaar duidelijk wordt gemaakt dat er dus eigenlijk veranderingen moet komen. Ja, nou dat blijkt wel uit alle cijfers die naar boven komen. Dus, zeker als je kijkt naar de persberichten en de media, op alle terreinen, of dat nou de sport is of de homohaat of de agressie wat gestegen is ten aanzien van homoseksualiteit, is het gewoon een groot aandachtspunt momenteel. Nou, ik hoop dat u veel toeschouwers mag krijgen bij uw presentatie. 28 november was het. Hoe laat begon het ook alweer? Het begint om 4 uur. En het was in het Cumulus Theater. In het Cumulus Theater. Ja. Ik bedank u, Jacques Kraft, voor deze interview. Dit interview. Ja, dank u wel.